ik op mijn stief. Nou, nu hebben we eerst nog een begin. Dit is een hansjetteltje met een stuk van de melkbus erin. En dat gaat prima. En wat is nou het recept? Het recept is megere chocolademelk, maar heel volle witte. En dan 2 op 1, want dan klimt het net. Dan heeft je drinken geen leest als een plakmolen heeft. Heb je er weer zin in? Ja, prachtig werk. Zou je nog klein om? Ja, ik doe altijd een heel soort kleding aan. Ik ga nog al de lange onderbroeken van mijn man, die doe ik eronder. Ik kan beslist net de blete holle boeten. Dus die moet ik nog op. Ria, hij is het steltje er al? Mooi. En ik tel hem er wel even uit. Ja. En dan zetten we hem op het steltje en dan hoeft er dan net omsluiten. Nee. Juist meer even een handen. Ja, wil je meer op zetten? Nou. Dan troei je hem maar verder. Ja, want het is mij hier te glad. Ja. Je moet erop. Ja. Je moet erop. Ben je de eerste nieuw? Ja. Je bent de eerste nieuwe. Chocolademelk alleen nog. Dat is heel mooi, man. Dat is heel lekker. Nou, hoog. Wat voor techneut heb je? Wie kan dat er even van mij opdraaien? Oh, je hebt nog wel links over rustig. Nee, die kant op. Ja, zie je Ja, wel. ja. Maar de natuur is er altijd wel goed, maar de techniek weet ik het net. Nou, en dan moest ik nog even een keer. Even een wagel. Dat doen mijn man nog eens, maar die kan dat niet meer, dus. En daarop. Nou, dan ben je weer hartstikke klaar voor. Maar dan zal ik eerst proeven hoe warm het is, ja? Dat regent er meestal af. Het is aardig warm, maar net gelukkig. Mooi. Mijn zoon bellen van Jon Veram van we zetten tentje op en dat men nou nog wat wil, dan moet het nou wijzen, want het is 15 jaar lint. Het is nu 75 en nu 15 jaar is 90 en dan doet het net meer. Ja hoor, hè? Ja. Nee. Draaien? Draaien. Wat kraai je, vrouw? 51. Van draaien. Wie een lekker bakje? Ja, heerlijk weer. Ja, lekker warm, goede temperatuur. Weer helemaal lekker. Hier hebben we zin in. Ik moet helemaal uit Brabant hier naartoe. Dan moet er ook wel een beetje wat tegenover staan. En waar komt u nu vandaan? Heeg. Heeg. Maar in en om Heeg is nog niet geveegd, zeker? Ik ben gisteravond heel laat aangekomen. Ik ben meteen het café ingedoken. Maar Het is altijd vreselijk gezellig intentie. Meesten hebben altijd zijn beste zin op deze. Dat is het leuke ervan. Ja, ik vind dit prachtig. Om mij weet elke winter. Elke winter een flink stuk is. dat je niet wakker. Kijk. Ja, moeten wij wat bij, Piet? Want anders zit er leeg. Lekker bakkie? Heerlijk. Want wat zijn jullie van plan vandaag? Rondje IJls. Dan heb je daar aan de NATO weer. Workum, IJls, dan zo over de meer rijden naar Workum toe en dan weer terug naar Bolsward. Dus de onderkant een beetje de route. Waar komen jullie vandaan? Aan de Wieringenmeerpolder.
Wat zei je? Waar ben ik hier nou eigenlijk? Oosthem, Jesthem. Oosthem. Vlak de Briels. Oké. Ja. Ja. Ja, het is oké. Jesthem, Oosthem. Hoe gaat ie? Ja, uitstekend. Mooi ijs, hè? Ja, Dus, mooi ijs. Ja, prachtig. Hè? In Zeeland, waar ik vandaan kom, er is geen ijs bijna. Dus dan ondernemen we de reizen naar Friesland toe. En dat heb ik gisteren gedaan. U komt uit Zeeland? Ik kom uit Vlissingen, ja. En daar woon ik al 30 jaar. Maar oorspronkelijk kom ik uit Friesland. Dus als de gelegenheid er is, dan kom ik altijd terug. En het was weer met de NS een reis met horten en stoten. En ik heb er 8 uur over gedaan om van Vlissingen in Harlingen te geraken. En daar logeer ik bij een vriendin. Maar dat heeft u er graag voor over. Oh ja, prima. Ja, heel fijn. Wat vind je nou het mooiste van dit soort dagen? Nou, en lekker boeten en de gezelligheid en de kletserij van de meesten. Net eens om een verjest. Ja, moet er al een beetje van oorhouden natuurlijk, steer ik net van niks. Maar nee, gewoon gezellig. Vreselijk gezellig. Zo net reed ik van Bolsward kwam ik hier naartoe en dan helemaal alleen in het sneeuwlandschap en kerkjes op de achtergrond. En, het is echt Friesland zoals ik het van vroeger ook ken. Hè? Ja. Fijn, goed gevoel. Nog veel plezier. Dank u wel. Oké, tot ziens.